Ruud, je zag ADO Den Haag in de eerste helft groeien in de wedstrijd. Ja, het was even afstemmen. Je weet nooit wat voor weerstand je tegenkrijgt van dit team, hè, van jong Ajax. We hebben ze natuurlijk wel bekeken, maar ja, dat kan variëren. Hoewel de speelwijze hetzelfde is. En als je naar ons kijkt, ja, dan hebben ze dat weer goed gedaan. Even gekeken de organisatie en met veel energie, elan, hebben we hun bestreden. Op een gegeven moment kregen we ook het gevoel dat we echt goede druk konden geven. Snel de bal hadden en kansen creëren. Ja, ja. Ja, het oogt allemaal heel lekker fris. Ook ja. Bij Vlaag ook geweldige, lekkere combinaties. Dat geeft vertrouwen. Ja, dat geeft wel vertrouwen. Ik denk dat die vorige wedstrijd in de Kuip ook wel heeft meegeholpen. Maar je moet het maar doen. De eerste wedstrijd wil je altijd graag winnen, zeker thuis. Wil je niet tegen een zeven aanlopen? Je weet zelf nog niet wat je echt kan verwachten van een jonge groep. Maar dat hebben ze allemaal prima gedaan en dat is ook mooi om te zien. Eerste helft, als er één ploeg eigenlijk aanspraak kon maken op een treffer, was het ADO. Lukt dan niet? Ga je de rust in met 0-0? Wat zeg je daar in de ploeg? Nou, het zou door blijven gaan. Kijken waar de ruimtes liggen. De vrije man zoeken waar we heel veel hadden op rechts. En je zag ook dat Kane met de kramp eraf moest, maar daar lag wel heel veel ruimte. En zo door blijven gaan. Je zag gelijk al na rust de eerste minuut dat Vicente volgens mij heel dichtbij was met zijn schot. Waarbij je ook op moet letten dat het natuurlijk wel technisch vaardige spelers zijn normaal gesproken van Ajax. Dus maar ja, gewoon doorgaan en dat hebben we gedaan. Goede goal gemaakt. En ja, dan is het mooi om te zien dat Thomas het beslist. Ja, want je maakt die 1-0 en pal erop krijg je nog een goede kans. Ja, nou, die moet erin. In feite op het moment al de wedstrijd kunnen beslissen. Ja, die moet erin. Zonder meer. Daarom zeg ik, we zijn ook wel wat kritisch. Hoe hebben we dat gedaan? Hoe hebben we het opgelost? Hoe hebben we zeg maar wat mogelijkheden of kansen weggegeven? Maar deze bal, ja, die had er wel in gemoeten in tweede instantie. Ik geloof dat Dorazo met de juiste intentie natuurlijk wil hij hem ook binnenschieten. Maar zo'n balletje moet gewoon door het net heen. En dan ga je nog makkelijker voetballen. Nu werd het wat moeizamer. Je noemde al zijn naam, Thomas Verheid. Je brengt hem al iets eerder dan wellicht gepland. Heel gretig was hij. Ik geloof dat 10 minuten zat hij er al een klein beetje doorheen. Ja, hij was maar afgesproken dat hij een kwartiertje zou spelen. Gezien zijn fysieke toestand. Tijd niet getraind, wel individueel. Maar ja, we zagen dat Tyrese had liesklachten. Maar toen heb ik ook gezegd, Thomas, we proberen wat langer. Zorg dat je aanspelbaar blijft, diep weg blijft. Maar ja, god, hij heeft zo lang gewacht. Dus hij liep al links en rechts. Hij was al volop bezig in duels. Dus die zat er al behoorlijk doorheen, maar dan is het natuurlijk een geweldig verhaal dat hij de tweede goal maakt. En dan zie je dat het een typische spits is. Ja, dat en een cultheld wordt voor de ploeg, hè? Want de supporters die begonnen al te roepen toen hij langs de lijn liep. Ja, hij is belangrijk. Als iemand vertelt dat hij heel graag, dit is zijn club, heel graag hier wil spelen. Maar ook hier natuurlijk achter woont. Maar ja, ik denk voor het team ook. We hebben best wel heel veel jonge spelers. En de ervaring zit helaas nog in de lange termijn geblesseerd. Maar ik denk dat er wel jongens tussen zitten, zoals Thomas, waaraan je kan optrekken. En buiten dan, als een trainer, ja, het is wel een spits die een goal kan maken. Die oorlog kan maken in de 16. Maar die ook een bepaalde persoonlijkheid heeft. En dat past prima hier, denk ik. Tot slot, winst in de competitieopening. Ja, dan ga je lekker trainen de komende week richting Volendam. Ja, je ziet de lach al, tuurlijk. Jongens weten ook niet waar ze staan. We krijgen heus nog wel wedstrijden waarin het moeilijker gaat. Maar je zag na afloop natuurlijk de sfeer. En dat is mooi om te zien. Ik denk ook bij iedereen. Hè. Je een stuk positiviteit, de lach bij het personeel. Het is toch lekker dat dit gebeurt. En ja, dat heb je zelf ook. En dan geven ze je veel terug. De groep geeft je dan veel terug. En dat is een goed gevoel.